we live in a society that is in a fundamental crisis because we have created a political economic system that is actually undermining the existence for our future. Ach, Europa. Op tongensie 23 mei binnen in ons land de verkiezings voor het Europees Parlement. Maar om nou te zeggen dat je onmoedig worden om te stemmen... In de Europese Unie lopen heel veel dingen niet goed. Likewels, Europa is net alleen een sammeling landen, maar bestaat ook uit talloze regio's. En die regio's die hebben misschien wel een hele orenverhouding tot Europa als uw eigen nationale leiders u zullen ook laten willen. We should certainly not lose the only indigenous nation we have, but that requires more understanding how indigenous culture are sustained in a sustainable economy and in a sustainable world. Maar dan zal de Europese Unie investeren moeten. Net alleen in steden, maar vooral in mensen. En bovenal in de mensen die het dreig hebben. En dat binnen benamen de minderheden in de regio's. It's not easy to support something that you don't understand. No, it's quite difficult to be happy sometimes. Ze wijnen in de Unie, maar leven aan de grenzen van Europa. Journalist Onno Valkena maakt een reis door Europa. Hij wil weten wat de minderheden aan de EU te vregen hebben en misschien ook wel te bieren hebben. Daarvoor zie ik het Onno het uiterste noorden van het continent op. Lapland of Sapmi, het loon van de Sami. Nou, we zijn nu onderwijs naar de wintermerk van Jokkmokk. Beetje boven de Poolcirkel in Zweden. En dat is in deze tijd van het jaar van de Sami de place to be. Die wintermerk is meer dan 400 jaar oud. Daar hebben we het handelen in van alles en nog wat. Maar ja, het is ook een plek van politieke meetings. En ze willen ik haar cultuur daar beleven. En de Sami, dat is het enigste natuurvolk van de Europese Unie. En er is daar wel wat strijd van. Hazen wel, krijgen ze wel genoeg ruimte om haar eigen bijzondere leefwijze om die door te zetten in deze tijd. This is the real essence of North Sweden, of Lapland, or of Sapmi. This is the stuff which is hard to get. Nej, det är olika storlekar. Det kan vara allt från jättelitet till det här är väl emellan ungefär. Nej, jag kom med. This market has a long tradition of trade, so this has always been a melting point where Sami people, Finnish people, Norwegian people and Swedish people meet together to trade. Now it's also got international, which is wonderful. So it's just not, it's all those groups and at the same time also Germans, Norwegians, Icelandic people, Dutch, Inuits are even coming here. So it's really nice. Een van de belangrijkste pijlers onder de Sami-cultuur is de muziek. En dan vooral het joiken, de eigen specifieke wijze van zongen. Of course, it's very important that the tradition is living and going to the next generation. So it's very, very important. And yes, I have been a teacher to my children the traditional yoiks, and also in the schools. It's very good that the young people, they are interested in tradition and they want to keep alive the traditions, and it's very important to their identity.
praten over tradities hier is praten over rendieren. De hele Sami-cultuur draait om deze beesten. Van oudsher loeken de Sami terug Laplongen met haar kuddes van honderden rendieren die het houden worden van de hoed en het vlees. Het longen wordt net beborken, maar men neemt wat de natuur jouwt en net meer is dat. De rendierhoeders bewegen met de seizoenen mooi van de bergen naar de leegvlaktes, hoe grote afstanden, al eeuwenlang. Maar toen kwamen de grenzen. Eerst van de nazisteerten, later ook toch actieve bemoeienis met de Sami en van de moderne tijd. Sterrenbouw, mijnbouw, houtkap, dieken en spoorlijnen. Elke vooruitgang is een verdere te backzet van de rendierhouder. The challenges, it's the fragmentation of the grazing lands. That's one big challenge. So you have less space for the reindeer. Yes, for every year it's less space. How does it come? Can other people, other organizations take away your land? What? Is your land not protected? It is protected, but not enough, because we have the forest industry. It's not a question of if they're going to cut down the trees. The question is when, because it's going to happen. And there's no way to stop it. It's no way to stop it. It's impossible. Alltså vad close it is. My grandfather used to tell me that you can't own land, because things that you own, your belongings, you can't take with you when you're going, when you move away. And you can't take with the trees, you can't take with the land, the water, you have to leave it until you come there next time. So the concept of owning land is against the Sami. Yes. I was talking to a man, Kurt Budge. He told me that he's just going to borrow our land and use it, take it, whatever he wants from it. I said to him, if I say to you that I want to borrow your wife and use her, take what I want from her, and then when I'm ready with her, then I give her back. He got very angry with me. But I said, now you know how we feel about what you say to us, that you shall borrow our land and take what you want from it and give it back when you have used it. And I think he understood, because he said, thank you for the meeting, I will never forget you. Do you also joke about these problems? Maybe something of land using and that kind of some things, and you can hear in the yoik our lifestyle and our traditional life very much. Vanaf zijn verblijf zie ik het onno contact met mensen die hem verder helpen kunnen. The Sami lifestyle is under pressure. They do not control their own land. How can this be improved? They are heavily divided in different, very small groups. Some of them are probably big enough to be able to resist the cultural changes going on in Europe. But some of them, especially some of the Sami groups in Sweden, are very, very small. Therefore, we need to take all possible measures to help them. So you're going to need a lot of different ways to keep those culture in a good shape, giving them a chance to survive under a very hard pressure coming from all the different channels of culture, international culture, pouring over them. Hoe kunnen we de Europese Unie verrooien dat regio's en minderheden wolventjes willen gewinnen? Nou, als het gaat over minderheden in lidstaten, dan heeft het natuurlijk toch ook met getallen te maken. De bevolking van de Sami die bestaat uit 50.000 mensen ongeveer. Nou, dat is niet genoeg om alleen een zetel in het Europees Parlement te hebben. Dus daar zit duidelijk een moeilijkheid.
Maar waar je wel over na kan denken is hoe je met verschillende minderheden kan kijken of je op een bepaalde manier niet zozeer het eigen belang van die minderheid goed vertegenwoordigd kan krijgen, maar dat je ook in het Europees Parlement, maar ook in de andere EU-instituties, in elk geval het perspectief van de meer perifere regio's binnen lidstaten, dat je dat goed over het voetlicht kan krijgen. Het meer op één niveau economisch krijgen van de verschillende lidstaten, daar heeft de EU hard op ingezet. En daar hebben de rijkere lidstaten, zoals Nederland, ook flink aan bijgedragen, zodat armere lidstaten op een hoger economisch plan zouden komen. Maar wat interessant is dat in 2/3 van de EU-lidstaten sinds 1995 de interne regionale ongelijkheid juist is toegenomen. En dat is eigenlijk een ontwikkeling van de afgelopen jaren, waar ook op EU-niveau nog niet echt een antwoord is ontwikkeld. So the land stewards went to burn it down. Here's an image from my older paintings. And here you can see the seasons. Op de wintermerk treffen we een kunstenaar, Anders Soene. Culturally, Sami seem to do pretty well. I mean, there is lots of movies are being made, lots of music. Yeah, and you should know that we are not like a big population either, but still we are a very creative population. So we have no problem to like making our own movies and film and music, art and Your language. yeah. Anders neemt u mooi naar zijn atelier ta. Dat het wat van een eenzaam hal dat er mooi persiel en verven, razen en tiertje kan. You cannot like starting to blowing up things or stuff like that because the government have tools to get rid of you. But if you have like a gray zone, then you can fight them for a longer time, and that's why art has become so effective. Dat Anders leuk is net gek, ze doch blieken, want hij heeft een dramatisch familieverhaal. So for how long has the Suna family been involved in reindeer herding, do you know? No, I don't know. It's so Centuries. yeah. So you cannot even find a beginning of it. Het gaat gruwelijk mis als de Zweedse oerhiet een begin jaren 70 met het eeuwenoude familiebedrijf bemoeien gaat. In the 71, they wanted us to work for free for them, or paying them for work for them, and you cannot live on that. And your grandfather refused. Yeah, we refused to do that. Yeah, here's the fence that the government was building up. And it's still standing. So that's a fence built for our family. Really? Yeah. This fence was made to make sure that our rangers will not go back to the original place that they've always been. Because then you cannot say to the government that we have been in this area. They are saying, no, you haven't, you have no proof. So it can even be that rangers are dying close to the fence. Because the fence is built through very old migration routes, which we have been using for centuries. Yeah, maybe. but it's also like a statement from the government side for us that they want to show their power against us when we are not obeying them. And you're not obeying them since 1971, but your family is still having reindeer? And we're still in the area and been fighting with court cases and police fines and all kinds of problems. 30 to 40 court cases, 300 to 400 police notifications. The government had make us illegal. So everything we are doing, taking care of the rangers, gathering them and everything, it's like you are totally illegal. And we have been this for 48 years. And you have no rights, you have no land, you cannot get any protection if they're like if bears or wolverines or wolves taking your reindeers. You got nothing for it.
Man orat. Manne orat. Orjet. Alle oadejamos. Sweden has like a double face. It's like they have one face outside to the world. They want to complain that, oh, you have to respect the human rights here, you have to respect the indigenous people in Brazil or in America and so on. But how do you treat their own people? That thing they don't want to talk about. United Nations have been complaining on the Swedish government for years, but nothing happens. They doesn't listen. Can you go to European court? We have tried it once, but we didn't get in there. So that's the last thing we have left. So the European Union cannot help you? I don't think so, because if we are getting in there, and then we are maybe that we have the right all the time, but what are they going to do? They can maybe giving the Swedish government a yellow card, like in football. But the difference between football and the governments in this case is there are no red cards, just yellows, yellow. This is like a self-portrait also. And then you can see some courthouses in the background. You do not look very happy on this picture. No. No, it's quite difficult to be happy sometimes. Jag har hållit på med aktivism sedan 80-talet i en massa olika rörelser. Het zit alle Sami heeg. De almaar tannemende druk op haar levenswijze en het gebrek om respect ervoor terug de oerhiet. Zo heeg dat ze op de gezellige en gemoedelijke wintermerk een spreker uitnodigde om haar te helpen. De enigste professor, Ine Vraat, die het heegleraar is in burgerlijke ongehoorzames en geweldlees verzet. Så om vi börjar att vägra betala skatt. Vi genomför massstrejker utav olika slag. Vi genomför civil olydnadskampanjer. Där människor bryter mot lagar i olika orättfärdiga sammanhang där vi ser det som att lagen är ett skydd för orättvisan. När folk även inom byråkratier börjar vägra och utföra sitt jobb, då uppstår en situation då makten skakar. Då den bara upprätthålls av polisen och militären som en säkerhetsapparat. Och det typiska är att vi ser revolutioner som sker runt om i världen är när även polis och militär börjar att bli illojala. Vägrar att skjuta demonstranter. Eller uttalar sitt stöd för demonstranternas krav. Har hemliga möten med makthavarna och säger att de har villkor för deras lojalitet och liknande. Det är då vi ser hur det rämnar. It's all about recognizing the rights of indigenous to have control over their own territory. There is a colonial relationship between the south of Sweden to the north. So hopefully indigenous people can be part of the voice that can alert us to the need of creating another relationship to nature, creating other forms of living in society that is in harmony with the climate and nature. But in order to make that kind of transformation, we need strong movements that put that kind of pressure on politicians. Professor Vindhagen heeft een interessant uitgangspunt. Alle vooruitgang in de vraag hebben te danken aan
opstaan en verzet van mensen tegen het gezag. En een gebrek aan weerstand en rebellie is het begin van de delgang van een beschaving. Today we unfortunately have a population that very much believe that the state is good and is going to take care of them, despite what we have seen the last couple of decades, with an increasing class inequality in Sweden that is going back to how it was in previous times, where Sweden is among the biggest weapon traders in the world, where Sweden is not recognizing the indigenous rights of the Sami people. The list goes on. So I think, again, we need these kind of movements to put that kind of pressure on the politicians and create more of democracy, more of rights and social justice. Hoe kun je dat het beste farmjaan meer invloed van de regio's in Europa? Hier is politiek dan weer iets interessants aan de gang. Omdat juist in die regio's, in de wat meer rurale regio's, in sommige landen kun je echt wel spreken van vergeten regio's. En de mensen in die regio's die gaan op andere partijen stemmen, op anti-systeempartijen, op anti-establishment partijen. En dat zien we in veel landen in de afgelopen jaren. Maar wat daar nou interessant aan is dat juist die stemmen, of die partijen die veel stemmen krijgen uit rurale gebieden waar de politieke onvrede groot is, dat zijn ook de partijen die een eurosceptisch geluid laten zien. En daar zit hem dus een beetje een wrange tegenstelling in, dat waar je misschien zou zeggen, uw vraag suggereerde het ook, dat Europa een soort reddingsboei voor die vergeten regio's in Europa zou kunnen zijn. Die regio's het door hun eigen, door het dominante stemgedrag in die regio's, het ook onmogelijk gemaakt wordt dat Europa ze meer te hulp zal schieten. Ook de Sami hebben net zo volle op met politiek. Helendal noot de discriminatie, de problemen met longerjuchten en de druk van mijnbouw en houtbouw zuiver in het skaat komen te staan van één alles overheerskende kwestie. De klimaatverandering. Je zou het net voor denken, maar juist in dit landschap heeft de opwarming van de aarde nogal grote gevolgen voor de Sami. More than people ever can imagine. When the snow comes early in the autumn and then warmer weather comes, the snow is melting and then it gets colder, then it get ice layer on the ground, so the reindeers they cannot get food. And you lost reindeer because of that? Yes, we lose reindeers because of that. Voor het eerst in meer dan 400 jaar wintermerk wordt de gelegenheid aangegrepen om te protesteren. I am from southern Sweden and I'm here to support the Sami case and the climate case because it's global. But the Sami case is regional and they fight on their own. So they have to have support from us in the southern parts of Sweden too. I want to see a future of this generation up here in their own country together with the settlers. So, hey. So, is this a good start for civil resistance? Absolutely. You always begin with a small action and you evaluate that small action and then you escalate. You build solidarity and you create some attention. Yes, it's a good beginning. But it's a bit small also. Yes. You know, the revolution on Cuba began with 8 people. We live in a society that is in a fundamental crisis because we have created a political economic system that is actually undermining the existence for our future. So we need to have a fundamental reorientation of how we're living our lives. And indigenous people, they have survived despite genocides and despite colonialism for hundreds of years. So they have a lot of experience to come with. I think we can learn, not in the way that they have the answer,
but they have an approach that I think we could learn from. De Europese Unie is nog heel tijd in het vaste plak een club van lidstaten. Dus daardoor zal de Europese Unie net gauw ingaan in het belang van die nationale staten. Ja, en ik denk van wil Europa toekomst hebben, dan is het belangrijk dat Europa een directe relatie krijgt. Nog meer als nou het geval is, maar de regio's, maar de mensen die in Europa leven. De wijze waarop we het Europees Parlement kiezen is georganiseerd langs de lijnen van de lidstaten. En als dat zou veranderen, dan zou dat in elk geval voor regionale minderheden die zich uitstrekken over meerdere EU-lidstaten, zou dat wel een steun in de rug zijn, omdat die zich dan beter politiek kunnen organiseren en dat het minder moeite kost voor hun om een stem te hebben in het Europees Parlement. Dat zou een goede zaak zijn voor hen. We should certainly not lose the only indigenous nation we have, but that requires more understanding in Finland, more understanding in Sweden. So we need to show that we understand how indigenous culture are sustained in a sustainable economy and in a sustainable world. Maybe if they have balls enough, maybe they can help, but now it's nothing happening. Don't you think that the Sami should also connect with minorities elsewhere in Europe? Well, I think there is a good reason to do that because minorities of different kind in Europe suffer under similar problems and circumstances, yes. It's not easy to support something that you don't understand. Brussels is far away. Yes, it's so far away because I live here. I have my mind here. Daar komt wieke gaan we naar de Pyreneeën. Daar woont het een volkje in een vallei met een eigen taal en cultuur. De vallei loopt op een skerniepunt van landen en gebieden en is met zijn iepen houding een voorbeeld voor Europa. I think that nationalities, they are not, you have to choose one and you are Catalan and just Catalan or Spanish and just Spanish. I think that it's wonderful to be here and be all these things. Er is alleen nog één probleem. De grenzen, die door de politiek weer heel tijd wichtiger maken worden.